Catch the drift of loose a lift, schreef aan een pen of met een stift. Dan ben je bar alle de mate a de tap agad. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. De loodgieters, interieur en exterieur verzorgers. Alle de man dat ben doe het zelf. Truus, No Die Wok, Latoya, Christen, Nanga Ed. Te komit a personeel dat ben a slagerij a schroef. De man say aliba, de man tap agad. Te komit alle de visiman, na alle de verschillende stijgers. Te komit use en subscribe dan bij YouTube channel. Decologisch bekeken zo. Ready see. Na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Voor pagina nieuws. Sinterchan of Srevidentiechan. Sana san eigenlijk wat ik berekend dat zolang het desmayere mo money. Mo money. Denk dat je si wande je mo money. Mo money, mo money, mo money. Desmayere tak dof ene wapchi mo money show. Maar ben je mia kabalibu? Tak volgens mij award bonus nobem de gebruik. Liever geen bonus. Liever gewoon donut. Ik is wapchi donut. Weet je waarom? Omdat we een berekening bij de taki. Na 2 maal de inzet. Tak na ernstig monitor. Jo kisun sing. Ne uko je mia a her uitleg. Die uko kisun sing in Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. Pe alasansa gebeur in Sernang. Het taxibedrijf full tank. We luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Alasma is China Eastern. Tak nonu dena Mr. Hardtime. Hij heeft meerdere mensen in dienst genomen. En hij heeft nu een firma. Hij heeft een uitzendbureau. Het heet Hardtime NV en Koer. Dat want taki. Hardtime de Alassé tegelijk. Waar hij niet kan komen, belt hij. Hij is ook op het internet aan mij tranga libi dagelijks giresma. En hem geberekend tak baga die a president. Voor a democratische republiek Suriname. Chandrika Persat Zentoki. Nanga Biggie Braafheid Bravo Romeo Brunswick. Ronnie zijn hoogheid majesteit vicepresident Ronnie Brunswick. Beschat sagot tapakade. Gomit nanga a traditioneel gezag. Da onderweg. Da im gebereken. Da president stref shitaki. Potis ma dena inisranan die epina sotesho. Na in plaats voor atori va pakket. Want isap tak te pakket e prati. Bruya Doris e komme Doris. En dat heeft die gehad. Dat heeft die 2 gehad. Dat heeft die niet gehad. Maar die zou moeten krijgen. Maar dat waarom maar dat arki no. Voor voorkom a herbruya Doris dappie. Dat Sinterchan vindt dat er is een andere manier waarop het kan. Dat wantaki. Dus mij kies sing. Eenmalig. Beter ook aan tak tweemalig. Hè. Tweemalig. Na 1 november en december. Want 300. Want in geberekend tak abo de 5 barki plus 7 barki met 9 barki is holle horing is 3 barki. Show. 300 SRD. Show. Jij leest haar tekening en volvo. Dus in geberekend taki. Dat met het feit. Dat Sernang en verjaardag. Na birthday month van Suriname. Na hip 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 nanga wambrasa sondro money ja sondro biggie money. Dus no een biggie feest, no een konfriari. Want u ben een centek Tupac Lucky Dop. Nanga nee une centek no een biggie artist ga feest disi. Maar alasma sa aben van nodu. Want im geberekend dat no scary die tijd de ina tijd. En dat tegemoetkoming na 3 kibar, 3 planga, 300 SRD. Zij is mo kisun sing in een maand november naar december in plaats voor een pakket. Want in gebreken een pakket, dat kan de ikisun sing wasan wat je niet nodig hebt. Maar te kisa sentiment, een monitor, dat je ventusstref kan bepalen. Sa je wan bijna het star, naar je kupila. Je leest haar tekening en valvo. Maar de Arkino in het kader voor een 40-jarig bestaan van de Republiek Suriname. Daar staat dat Readytex Art Gallery. Op speciaal de decologisch bekeken t-shirt. Dus als je volgt het programma Tapadek, dat je schrijft, moest op je eigen decologisch bekeken t-shirt. If je schrijft, Lucas aan decologisch. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. En ze zijn chagrijnig, want ze werken te hard en hun loon dat vinden ze weinig. Aber vader wil. Dat na ze a lyrical dan. Pianiman, besingi. Maar ama koshina isten taka chunda na tanga no ay guanga langa.
Want de mensen zijn chagrijnig, want ze werken te hard en hun loon dat vinden ze weinig. Zo. Maar de Arki Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Agerlijk na binnenkort, dat we abis zetten opnieuw. Dekke Willem zing. Dat one taki, dat een minimumuurloon wordt ingesteld opnieuw. Want even met een berekening van berekening. Dat alles aan kon Suriname in Suriname. En dan voel je voelt het samen. Want te door in een winkel, bijna gerlijk tegen een soto, je tanda no toe. Mitak soto, mokari skoto. Want tefkeba, sana prijs van boto. Zo, skoto, tak de kari skoto. Jij leest haar tekening en Volvo. Want na telkens zie je die nieuwe prijzen. Telkens, sana telkens. Jij leest haar tekening en Volvo. En hem gebreken even leven ik kon Suriname in Suriname. Dat Juventus ik is een singwa monitor. Dus Jusa verdien moest man bij het dagelijkse nodige in aflibigrate tak alla day na feest day. Zo. Maar if je met jou mijn pai dan toch? Jij leest haar tekening en Volvo. Maar dat in verdien een bon uurloon. Zij gebaseerd dat zorgu dat een minimale voor alibi. Zij je man bij dringi de netjes weer crossie en op een dak boven je hoofd bij fire aan stroom. Je begrijpt stroom naar fire. Wat er aan fire met bedoel? Dat na een minimale sayu moest man doen. Lek levende mens in Sernang een stukje levensgarantie. En daarvoor een minimum uurloon moest hebben gerekend en gebereken. Dat Juventus Sabrina, dat als je ergens werkt, dat eigenlijk nog een kriebroeiadors na komen dollars. Want Reshma Kuldeep Singh, de minister van Arbeid, die gaf aan dat werkelijk een berekening van berekening New Young Sang. Want een wet minimum uurloon die dateert uit 18 juli 2019. Die nou de hebben goedgekeurd toen der tijd. Maar nou de Suriname en Suriname dus daarna aanpassen. Je leest haar tekening en Volvo. Ta. Pa, dek. En dan, de man betaki, kolonie is klein en prettig. Maar nu de wabif draaipot anders, kolonie is klein en netjes. Zo, kolonie is klein en netjes. Dus dan met bara deze uenter dat we apart. Want nu gebreken taki, dan mi actie tak de laatste ontwikkelingen dat in Little London. En dan me bara de man naar Evernesi, de man naar Mooi, Hamilton. Want nu gebreken taki, no de man krimp sa heer Johanna Maria. Dat wil zeggen dat a operation Brenti Kusu, dat wat ik de man de bezig en poetskoren helemaal. Je bribatori, de mij krengo teen de bon, is poi tire shangi den kronto, brienki den kronto, saka baka. Nee, met die. Nee, dat mijn bar kre. Mijn bar bas chali. Elk. Doekje. Ja, kleine terna die me bedoel. De man de bezang was zonnepanelen project dat we ook doen. En ik gebreken tak awes voor de man dat we in Coroni. Little London dat nou tak a logeergebouw. Sadeen Coroni. Tak a rehabiliteer city center taekwondo New Young Sang. Want ik gebreken terwijl we hier dat probleem den aan schoolvervoer. Wacht even, het lijkt wel een steeds terugkerend ding. Ja, even we tak over Coroni. We tak over het probleem nu. A Corontor we taki. En in Coroni. Una kan tak wat probleem aan schoolvervoer. Want die deze die bij kies Toebus, voor bureau de eenheid. Abiso arki nou. Want op hem gebreken tak maar hoe dan? Fakang, tak bus probleem dena alasei, maar dat nee, alasei boy kusuk, maar dat hoe dan? Want hem gebreken taki a deze geeft aan. Tak na dagelijks worden er meer dan 25 leerkrachten gehaald uit Nijkeri, die les komen geven in Little London. Coroni me bedoel, kolonie is klein en netjes. Maar hem gebreken taki doordat a schoolvervoer kon vallen weg, no de. Koef, kaffisatie, je weet waarom. Want hier in Suriname praten we alle talen. Maar er is vaker een probleem met het betalen. Maar dan in Bamabis sena big up gifuri. Na bas faria. Ja, chauffeur faria de sorgu. Tak na steeds continental. Na dagelijks vroeku manting. Was dat kavoru met zo kukkeleku. De maar ready kabalebo sa. Jij leest haar tekening en Volvo. En ook toe moende dipsa. The ADC because it's getting hot in here, so. ADC jera pokus aan Nelly Bensing. En ADC koshi tak nee, volgens mij de lokale Efaya Tumsi. Dus daar hebben ze alle scholen, al die scholen daar in Little London, Kusu Coroni mee bedoel, hebben van de DC Mike Winter allemaal 2 ventilatoren gehad, zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Nou na kolonies klein en netjes.
Je leest haar tekening en valvo. Ta, pa, dek. En dan hebben we een meeting derka. Dus alle de K-wang. Toch? Kennis, kunde, zijn maar een karakter, capaciteit niet dat was zie. Zo, kapitaal. Zo. Wat ik berekend dat ik oproep ben doe. Je hoorde dat ding al. Free Adin. Of breng Vaseline. Hup. Free Adin. Of breng Vaseline. Hup. Wakti. A heer mensen menigte. Want een x-aantal sprekers spraken de mensen toe in House of Chucha. In een ontmoetingscentrum voor ezels en rovers aan het ontspanningscentrum aan de eerste. Ja, zie me kan vergissen. Een mens is foutelijk. Pardon, een fout. Ja, is menselijk. Kan gebeuren. Het is het ontmoetingscentrum aan de eerste rij. Zuiver, ja, dat ding. Oseer, zo. We arkino. De NDP-kaders willen spoedige vrijlating van Adin of goedkope Vaseline. Ik snap het niet. Zo, want wat gerucht doet de ronde dat Adin zelf heeft gevraagd naar verlenging van 30 dagen. Ik weet niet waarom. Nee, dat naar de gerucht van mij is vast aan de dat naar een maasrif actie heeft. Nee, je moet dat niet goed gaan begrijpen. Zo, we Arki Lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In het ontmoetingscentrum aan de eerste rijweg. Oseer, dan mi Mati Ioop de Lange Jood. Mi abe over oom Ramon. Ben gote keer. Amatak de mas rotodo. En die des rotodo agerlek do bigesing so do re mi fa sol lati. Zo. En vooral apis voor a fa sol lati. Dus fa sol lati. Begrijp je? Dus kijk. Dus heb de mij op tijd, dappie. Want de mij zijn sigaret die de man is abi maar if de man no sen aan yang VP op tijd dan ga ik do op tijd meer do zit er al een beetje langer, begrijp je? Nee, ik heb het hier over Gilmar Do Kromosuto. Zo, dus ik heb berekend dat die meneer Joop de Lange Jood, Ramon Abrahams, ondervoorzitter van de partij, hij was gekoefkaficeerd. Amatak vakang. Hoe kan het? Onze strijdmakers zijn onder attack. NDP is under attack. We hebben grandma bel op zingen. Looky back. Zo. Ja, dus net King Cole bezingen. Nee, even me vanaf vergis meer. Net King Cole bezingen. Looking back. Zo. Maar dat direct me denken aan looking back. Is dat toch looking? Are we looking back and seeing what did Abraham just said? Zo. We arki lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want die dengotek Gilmardo. Dana kromosuto. Kontron kromosroto. Want den Tjangwa bureau. Ja, de man Tjangwa bureau. En hoe sap als hij op tijd eten krijgt. No so onya lati. Nee, serieus. Dat pra onya lati even een kies op tijd. Nee, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar de arki. Luku. Si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ook toe Stefan Sang. Oru Kung Lao. Sabe de minister voor HI. Ook volksvertegenwoordiger. We begin melden. Tak en ook toe de beroepen op. In verband met een zaak voor een zekere Ram Samuch. Die ook toe Vaseline is die Trinidadiaan die hier is opgesloten en mag genieten van gratis logé. Begrijp je? Maar dat Stefan Sang begin melden. Taki unaf mek u druk. Want NDP na bana bong dus if sroto unaf na asanya bana want NDP langa bana me neem anders dat mij bedoel NDP na bana bong if ama sroto wis nyano kong ma bana de kan chagin si kan nya bana dat en ja no chiso dat my nya geson want you weet NDP na bana bong en bana bong altijd a bana want isap mevrouw Silvana de pomwaartzuur afonswa betaki 25 mei. Dat we kotja trot. Dus volgens mij voor 25 mei kom ik nou. En op 10 zo bana den jan dapen. Maar hopelijk bana tang ete. Dat na Stefan Sang ik geef aan. Dat usacha sigaret gim. Dat want tak volgens mij. Aman bigi Jeremiakba. Dat kan de amana volgende sa okon kokolo show. Ook tante Jenny. Lang niet gezien, tante Jenny, hoe gaat met u? Mevrouw Jennifer Geerling-Simons, die was er ook bij en gaf aan dat eigenlijk asan nogolek van imergo etaki. Volgens de regels van de wet. Want eigenlijk was gewezen ambtsdrager, een vicepresident, ja toch, en huidig DNA-lid, in op mag hou aan zo, dat na sa tante Jenny ik geef aan. Maar voor voorkomt dat broeia Doris, komen Doris, dat Juventus moest staan voor wat heel belangrijk zijn, omdat niemand staat boven de wet.
En if je volgt het programma die Stappadek, like van de man dat in een vensterpolder, ik volg in dat in Holland, de man Café de Kluif, Abonjo, Ondrebong, Rotterdam. Hoe tuned in? Dat je saptak na jaar in, jaar uit. We tegi a Samson, ano in wa agustaat we tang. Dat wan taki, de regels van de wet gelden voor iedereen. Niemand komt voor in het familieboek van God. Niemand is een broertje van God hier op aarde. Na asem maatje worden gemeten. Natuurlijk een uitzondering die volgens de wet. En ik had decaloog voor een faculteit der decalogische wetenschappen. Dat we broken die decalogisch met Juka staan voor. De man a zeedijk ballona moest maar lezen tekening. De man a ondrebong, ja, ook akon de sondrebong, no, bon, dat is den bonbon, bedoel, den bon belai dat pe, man, atron sondrebong, zo. Maar na arkino, want ik gebruik dat te, we tak over a wet. Samen mevrouw Jennifer Geerling-Simons, de gewezen DNA-voorzitter en verwijscommissie. Dan gaat het om ambtsdelicten. Maar dat kan ook zijn dat je ambtsdelict, nee, maar een lik next, nee, en in lik next. Ambtsdelict. Dat wan taki. Na in een roko die je doet. Want kijk, hij was VP. Toch? Zijn excellentie vicepresident Ashwin Adin. Begrijp je? Hij diende in die functie. En dan heb je in jouw functie bepaalde functiebeschrijvingen sansa je moest doen. Toch? Dus lekva, wat ik gewoon voorbeeld, je na lasser. Dat je contact las, in een las wan san boom, dat me geef aan dat jongen amana lasser jare, maar mano lasa san boom. Dat oké, dat voor zo'n go if in a tor zijn no do boom, dan go luku eerst naar een las instituut, if een las instituut vindt dat je de schuldig naar een verkeerde las. Dat naar je las woroko. Maar if you like lasser, John Posko buurvrouw, dat ano een last delict, ano een delictse op te maken naar een euroko, ano een beschuldiging over een vast van je doe euroko. Het heeft niets te maken met je werk. Dus als en indien, jullie gewezen vicepresident, de ervan beschuldigt van vernieling en verduistering van spullen, dan heeft het niet te maken met hoe je als vicepresident je werk doet of hebt gedaan. Want het werk van een vicepresident is niet het verduisteren van spullen of het vernietigen van spullen. Dus nee, voor alle duidelijkheid. Want dat je tak ja, maar dat zei de man en hoor wat minister direct. Nee, if wat minister de beschuldigt van corruptie, dat mogelijk aan man taekwondo from a distance in een regeertermijn van massa, maar bij abeleiding en bij de hoogdelijk verantwoordelijk. Nou, dat na man bij dat man, assumana man, hopoi vinga zo. Dat je hem tek verantwoord. Maar dat in zo'n geval, dat eerst Biggie Ossof Kondre, de Nationale Assemblée, moest stel een gewezen functionaris in staat van beschuldiging. If nou een Sandy ap te maken naar een auroko die je moest doen. Zo. Wel lees tekenen toch? De man op een PG, hoe volgt de man, ja, PH, alle de beschouwer, hoe lees dat tekening? Dus mijn de beschuldig knikken, hoe begrijp nou? Dus daarom ik Ashwin Adin Vaseline. Zo. Jij leest a tekening. Maar toen kwam aan het woord DDB. Desiree Delano Bouterse en direct air Oser John Pobari, boy, hey. Wie zat op de achtergrond daar? Ik zag Arupa en ik zag Lodi, gewezen STVS-directeur. Nu staat hij schuin achter de ex-president. Nou, dan kan man komen trangen in een rang, if je begrijpt. Boom, zou je bedoel, zo. Maar de Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Bouterse vindt het erg. En dat kan ook kan. De man ook aan de wet van... Nee, ik go de ernstig. Bouterse vindt het erg dat men niet werkt met de regels van de wet in het land. En hij was heel ernstig en hij was boos. En hij gebruikte dan vanuit de zaal. Daar gerlijk een dame op okong. Gekoefkaficeerd. Met één belangrijke vraag. Voorzitter, ja, wanneer gaan we op straat? Zo, paraat. De NDP gaat volgens mij op straat. Ik ben benieuwd wie ook meegaat. Jij leest haar tekening en Volvo. Dek. En vandaag is 19 november. Laat me kijken hoeveel mensen ons hebben gefeliciteerd. Je ziet het, hè? Dus de met takken de mannen in Suriname, mannen-negers. Mannen, allemaal me bedoel, toch? Mannen en muizen me bedoel. Arkiboom. Vandaag 19 november is de internationale dag van de man. Nee.
Meneer bedoel, den greetings to the Most High zei weer 3/4 broekoe en pierde en weer pet. Nee, je bent geen man. Schrijf je naam met een straal in het zand. Laat me zien. Nee, je moet kunnen spuiten en schrijven, begrijp je? Nee, uitdeuk en spuit. Je moet zeggen, maar doe dat bij een man. Ben je mannelijk bezig. Dat is nou wat ik bedoel, toch? Zo. Maar de Arkino, al ben je een man met een grote brandweerslang of al ben je een man met een blusapparaat, man tamang. Want je hebt verschillende soorten man. Toch? Je hebt een kampumang, dat nou van kolonie is niet. Kampumang, maar een tawamang, ja. Ja, ik kan de wan kankamang, like enver, isabi toch? Dat nou een kankamang, maar een tawamang. Nou, digi ala de mang. Je hebt ook oommannen. Zo, wacht je dat nou weer de wan, hè? Dus oommannen. Hoe zeg je oom in het Suriname? Oké, de soort man dat je hebt toe. Kakamang, kaka, begrijp je? Dus wie soort man dat je oomman, dat ben je een man, maar alle man, gefeliciteerd. Behalve die oommannen hoor, want de maat naar oom is kaka toch? Oké, dus die oommannen niet. Oké, laten we die oommannen aan de kant laten. Laten we alleen kijken naar die echte mannen die het manwaardig zijn om als een man genoemd te worden. Wel, ik feliciteer alle mannen in Suriname met de dag van de man. Je ziet geen sensatie, wij krijgen niets, no organisatie, no sensaties refi. Maar alle man, men roep op, voetek de plaats in lik man. Not nap moro lek man e film fatusma e feti vooral toe vrouw. Not nap lek man terwijl sanne gebeuren in je omgeving die nog kan. Begrijp je? Dus go met alle de man. No zoek of de wan oom man. Dus oom in Suriname kaka. Nee. Zoek of de wan kan man. Zo. Je leest haar tekening. En valvo. Ta. Pa. Dek. Vrijstelling, ako kisa vrijstelling. Om mijn man brief takafe na vrijstelling. Omdat shwaki, adoshe no shwaki. So. Adoshe be shwaki. Of one of them ballerina fitaki. So. We arki nou. Ik kan baat moro Idi Amin. Bushanga bin Laden. Mi wakawa route sa trama be fredef waking. De bungrof taki. Anomika nga denk de be de olanga trama be fredef taking. So. Dus in baat moro Idi Amin. Begrijp je? Maar dat na echte Idi Amin, hij was de butcher van Uganda. Ik geef je een stukje decologische historie show. Maar na hem gebreken taki, medeverdachte Adin op de vrije voeten, dat wan taki, ama Lucenda, en koluku efibat. Nee, den no bad. No waf den boy dat die no bad. Wakti no, want hem gebreken taki volgens mij a ex-VP, be omringen schreef, no nanga bad boys. Want je hebt bad boys. Je hebt body, de baddest, de body boys, de badder. En je hebt bad, ja, dus jongens die met een bad lopen. Hoe noemen ze weer? De massa, die mij ook aan een bad. Boys who walk with bad, how do we call them? Batty, so they walk with bad. So, maar de Arki Lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want in Atod, waarbij de ex-vicepresident Ashwin Adin is aangehouden, de ARC, rechtercommissaris Siglin Wijngaard, is beslist dat de ex-vicepresident samen met Ramon K., Wijendra R. en Amin D. Dankerlui worden verdacht van vernietiging van mediaapparatuur en vernietiging plus verduistering. Waktino. Maar dat is zo Jeremia. Taki Amin D. Die balletdanser. Ja, je kent hem. Die ICT-man. Zijn naam komt ook voor op de lijst van mensen die auto's hebben kunnen kopen tegen een heel goedkope prijs. Jij leest haar tekening. Maar if hij bad moro Idi Amin. Nee, amas no badlik Idi Amin. Maar hij heet wel Amin. Hij danste ballet. En hij is zichzelf hieruit weten te dansen. Zo. We arki lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want unosabi if na Adin actie voor 30 dieren. Ik weet niet als hij zelf heeft gevraagd naar die verlenging. Maar kijk, misschien heeft hij daarna zijn zin. Maar ik kan nog maar ja. Nee, maar ik blijf rechter. Neemt u wat meer tijd voor het onderzoek hoor. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Maar nu gebreken taki. Amin D. was hoofd ICT van de afdeling van het kabinet van de vicepresident. Dus in gebreken taki, hij is echt aan de tand gevoeld. Zijn halve kat, afkati me bedoel, Maureen Nipte, wil in dit stadium nog niets zeggen. Ze zeggen het is zakdoekje leggen en niemand iets zeggen. Dus de in gebreken taki, a people, a volksmuziekschool, is het a timing belt voor Jeremia. Oteng, Adin, ka Lucenda, na free Adin, of breng Vaseline.
Jij leest haar tekening. En Volvo, nee, aan mijn kapsel heeft veel vaseline nodig voor zijn kapsel. Maar hij maakt geen grappen met zijn haar, hè. Zo. Dek. En die ene stoute jongen is ontvangen door de regering. We hebben het over bad boy. What you gonna do? Zo. Weer Ronald Hoogart, a.k.a. de bad boy van de bond. Wat hem geberekend dat hij misken is bang voor hem. En heeft aangifte gedaan dat Hoogart en Naxmanga kofu zo bidim boombe. Zo. Maar nou een boel orutori man. Na lekker orutori over sa adamo en taki tap in een Facebook voice. Taki er zijn boten voor de kust. Hier, tak nou een artikel van de hond. Maar het is migade is iets 1997. Is dat wie? Net zo like atori van meneer Hoogart. Maar meneer Hoogart ben nakkofu na meneer Cross. Zo bidim boombe. Ja, dat was jaren terug man. Zomaar die mij geeft aan dat dat Hoogart nou een vechtersbaas. Nee man, hij was zo. Hij is niet meer zo. Dus men was niet bang voor hem. Want meneer Agaiber Singh, de minister wel te verstaan. Dan minister Albert Ramdin. Den tak we kar hoegi kon ulop feti da kolo lagrong. Maar ze hebben gezeten en gesproken als geciviliseerde mensen met elkaar. Want een regering zit dat timing belt long time ago. En China Eastern tak a volksmuziekschool en Daddy Murphy in Aquino. Dus dan kom je januari, COVID, februari. Dan mogelijk kwam je sentiment o jukla cel kom je de land en dadel. Maar dan nooit geberekend taki. Hoog je voor de sensatie aan mijn barbecue. En if een matjaren wakka heel luid skeel, dan is maar dat nee, dan moet hij ontvangen worden. Het kan toch niet dat een vakpostleider vraagt om ontvangen te worden. En hij wordt niet ontvankelijk. En hij wordt niet ontvangen, jongens. Zij na kon eigenlijk, jongens. Zo. Maar daar gerlikkie. Actiedreiging bij CLO kon de op pauze. Maar hoe gaat tak die knop is nog niet uit. We zijn nog steeds on standby. Show our logo start. Jij leest haar tekening en Volvo. Ready she. Ben de adecoloog. Afgestudeerd vadecologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.